Zometeen wordt u vader van Menachem of Sarah Baudet. En dan voel je als antisemitische kiezer toch behoorlijk in je bruine hemd gezet. Maar als ik racist was, zou ik denk ik ook niet op u stemmen. U zegt wel braaf dat Europa wit moet worden en zo. Maar u bent zelf natuurlijk behoorlijk homeopathisch verdund met allerlei Indonesisch DNA. Racisten hebben misschien een mankement aan hun hersens, maar met hun ogen is niks mis. Kijk, stemmen ze u aan de macht, wordt iedereen met een zwarte kleur eruit gegooid. Maar dan krijgen we ineens heel veel Aziaten hier. En dan blanden we van de regen in de Ajax. Ga jij een cherry? Dit is eigenlijk wat er altijd gebeurt. Maar u roept steeds dat de peilingen niet kloppen en wie weet. U staat nu op 3 zetels. Maar misschien wordt het uiteindelijk wel 4. Die wil niet meer. Of 2. Hoe ben je hier nou? Of 1. En dan zit Thierry straks in zijn eentje in de kamer.